Wij zijn op de Prinsenhof in Ljouwert, een squalle met zo'n 154 ben. Er zit je ben op squalle uit Ljouwert, maar ook wel uit de omliggende dorpen. En een groot pad van de ben praat je geen Fries op squalle. Er is zelfs een pad wat een oor het memetaal had als het Fries of het Nederlands. Nou is het zo dat in de onderbouw het Fries klaar geïntegreerd is. Ze broeken de Frieske boeken, ze zongen Frieske feestjes, ze werken daar thematisch. Maar voor de boppenbouw, middenboppenbouw, is het wel de vraag: wat kunnen wij nou doen om de taalontjouwing van de Frieske ben te versterken en de taalontjouwing van de een- of meertalige ben of oorstalige ben te ondersteunen in het meertalige onderwijs? Het project dat we hier op school hebben gedraaid is de meertalige taalronde. En de meertalige taalronde is dus juist eigenlijk voor scholen die een gemêleerd populatie hebben een hele makkelijke manier, een hele laagdrempelige manier om te werken aan het Fries. Wij werken vooral thematisch in de onderbouw. Dus de taalroute heel makkelijk aanpassen is dan in het thema, toch een onderwerp te kiezen die bij het thema past. En verder is het heel goed werken in niveaus. Omdat de verschillende taaldomeinen in de taalroute naar voren komen, kun je die eigenlijk aanpassen aan elk niveau van elk band. De kinderen kunnen beginnen met eerst eens een keer in het mondeling een Fries woord te zeggen. Maar dan later kunnen ze ook met ondersteuning komen tot het schrijven van zinnetjes in het Fries, maar ook uiteindelijk volledig Friese teksten. De reden om in te zetten op die meertalige taalronde is eigenlijk dat het een hele natuurlijke mogelijkheid geeft om kinderen te laten starten vanuit hun eigen thuistaal en dan stapsgewijs toe te werken naar het gebruik van andere talen, waaronder dus het Fries. Maar dat zal eventueel ook een andere taal kunnen zijn. Op Oorenskwallen zorgen wij dat leerkrachten en leerlingen heel enthousiast zijn over de meertalige taalroute. Het is vanzelfs al prachtig dat het Fries een plakje krijgt in het onderwijs. Dat is ook wichtig, want dat is goed voor de taalontjouwing, maar echt voor het zelfvertrouwen van de ben. Dat ze hun eigen identiteit hebben op squallen. En ja, de meertalige taalroute jouwt ruimte voor alle thuistalen. Dus eens kan elke nier ermee aan de slag. En vaak zijn de leerkrachten verrast door de mooie resultaten. Er zitten heel veel mogelijkheden in om en met elkaar te praten en met elkaar te schrijven en met elkaar te lezen. En al die facetten die maken dat het gewoon een hele rijke didactiek is om hiermee aan de slag te gaan. Ja, Fries is heel makkelijk integreren in een taalroute. Ik doe dat vaak aan het begin van een taalroute. Vertel ik dan bijvoorbeeld een verhaal in het Fries en dan broeken we de platen bij. Want bij ons binnen best wel een protte net Friestalige bin die ik het dreig vind om het Fries te verstaan. Bij het schreeuwen en bij het peteren met elkaar broek ik vaak themaplaten met Friese woorden erbij, zodat ze die woorden ook broeken kennen bij het gesprek of bij het schreeuwen. We moesten de woordjes lezen, dan vreeg de ene om wat het in het Fries is en dan moest ik het lezen. En als ze dan bij het voorlezen Friese woorden ook nog broeken, dan ben ik helemaal blij. Ik ging een keer van huis naar school en ik wie op de fiets en ik wie mijn mama en Jelano en Jonathan. Als niet-Friestalige vind ik het Fries heel belangrijk omdat het gewoon hoort bij deze provincie. Het raakt aan je identiteit, het raakt aan je cultuur, het raakt aan wie je bent. Dus het hoort een plek te hebben op de scholen in Friesland. Wat ik squam graag mij aan wil is dat ze op een leegdrompelige manier mij meertaligen zo'n gong willen. Dus met het harkje, met het praten, met het lezen, met het schreeuwen. Daar zullen ze zeker dus bij ons informatie winnen kennen. Ze kunnen zien op www.inspirerendmeertaligonderwijs.nl of reed je de skwalstieper wat de mogelijkheden binnen.